Imke je? Sint-Pieter, de berg van groep 2a, heeft wat vragen voor jou. Ho, ho, jongens en famkes, net al hier tegelijk. Ien voor ien. Is het te lang varen van Spanje naar Grauw? Ja, dat is een heel lange vaart. Ik denk dat we wel een dag of 6 zo'n ongeveer de willen doggen om hier in Grauw te komen. Ja. Waarom heeft Sint-Pieter 1 Piet? Nou, komt eigenlijk omdat vroeger wie maar iets te warm. Dus wat maakten we met 20, 30 zwarte pieten. En deze zwarte piet, die zou het eigenlijk niet met dwang kennen, maar die is zo verschrikkelijk goed en rap en snel, dat die kan het makkelijk al in gedaan. Nou, zwarte piet? Ja, geen probleem. Hoe klimt Zwarte Piet op het dak? Friso jongen, daar heb ik alle aparte techniekjes voor. Eén keer dan ging ik bij de ruimpiep omheen en soms luidt er wel ladder achterhuis. En de andere keer dan kan ik wel ergens binnen terug op het dak komen. Dat weet je maar nooit, maar kijk hoe het dak is. Sint-Pieter, welke schoenmaat heeft u? Het is 46. Dag, mensjes.